Welkom op de tweede voorronde van de derde editie van Steenwoord! Dat was maar half enthousiast. Kijk, ja, de zaal is niet groot, maar is het wel vol en we hebben er allemaal zin in vanavond. Want jullie weten dat de winnaar van vanavond doorgaat naar de finale in de pit. En als je daar wint, dan win je niet alleen eeuwige roem, maar ook een plaats op de Vestrock Rally, een plaats op Rode Grauwdok, een plaats op Wijntje Rock, studiotijd en een prachtige trofee. En degene die daar eerst om gaan strijden zijn DJ Amicus en Element. DJ Amicus is al vanaf zijn 15e bezig en past zich aan zijn publiek qua muziek, maar meestal gaat het de dubstep, drum en bass-achtige kant op. En hij werkt samen met Element, ook wel bekend als RV. Hij is al vanaf 2007 bezig en hij wilde eerst wat met gitaar gaan doen, maar dat was niet zo zijn ding en daarom is hij maar gaan rappen. Speciaal voor Steenwoord zijn ze vandaag met z'n tweeën samengekomen. En daardoor wil ik een heel hard applaus voor Element en DJ Amicus! Ja, ben je loes. Goedenavond, Schoondijken, de eerste keer dat ik hier ben, joh. Hi. DJ Amicus, we gaan meteen beginnen zingen. Hi. We komen er rustig in, even warming up. What? I wanna chill out and leave everything behind. Looking up, knowing what's on my eye. Well, grateful it was mine, still toxified. So I need some extra time to get thoughts in line. Like a Sunday vibe, don't want too much on my mind. Putting the leftovers from last night in the trash while thinking about the laughs we had. The jelly still at the telly cause we had the munchies. Democracy is losing appeal, so we retreat with the weed. No worries about the next, cause we're in the vortex of business. Contrast can change in a sec, so I just enjoy on the spot. Sitting like I'm lying, thinking like I'm sleeping. Gear on the easy, had empty by the whiskey. Harvey, who is he? Seeming simple by the alcohol. Eyes closed and I doze. Goals on a dice roll. I travel, the next plateau for the mental, far from home. What? Stay water, stay low. Let life go where my mind just goes without a tomorrow. Cooling like I won the lotto. All I need is a place to get my bounce on. Get your bounce on. Zigzag filler, seducted by the ganja flavor. Riff-raff sticker, constructed on a record. I'm a sticker to you like it's a stick-up rubber. It's the quickness I'm a missing, what is it? It's the quickness I'm a missing, what is it? It's this and it's whatever in the finish. I miss it, I miss this, so I get busy and stay busy like a drunk struck. It's the quickness I'm a missing, what is it? Another sentence not said, thoughts for a dime. Call it garage sale. Who's the director of this take? Or what you can't take? Yo, I'ma make mistakes, but I can take what I can take. Brain fade, but at least it's a good day. Pockets full, the digits coming. Producing go-getters out of the polluted. Paper collectors, watch your steps and make a cheddar till the batter collapses. You know we master adapters, still the storm settles. Light, and we set a life, sending light. High as a satellite, yeah. And we set a light, sending light. High as a satellite. You know I'ma think like, be like, act like, walk like, feel like, be like, be light like the brightest star. Ik ben Rob Vermalen en mijn artiestennaam is Element. En wat is je drive om hier mee te doen? Ja, ik vind muziek gewoon heel vet en rappen is iets waar je gewoon voor moet oefenen en dan hoef je niet echt te zingen, dus dan doe ik dat maar. What's the hour without light? Like life without desire. So can't let the light fade. Like I say, all day, every day, okay. Let life go and my mind just goes without a tomorrow. Cooling like I won the lotto. All I need is a place to get my bounce on. Get your bounce on. Let life go and my mind just goes without a tomorrow. Cooling like I won the lotto. All I need is a place to get my bounce on. Get your bounce on. What's up? We be about that without giving it back.
laying it down like it's supposed to be flat. A bulldozer on the track, heavy as cannabizzle on an empty stomach. Puff, puff, pass and a full glass. Lean and loud, still we black out. Eyes roll out when my style blows out. Got at the spot of the homie cause he called me up, catching up about what we did and what to be. Something, searching the way to the grateful. Mostly, it's looking forward, looking to the next blow. Well, we'll just live a little bit. The next blow. Well, we'll just live it. Well, we'll just live a little bit. Put on some YouTube, stand-up comedy to forget the salary. Drift off, see, crisscross through history, around the globe on a flat screen. Stay with us, teenager. Yo, yo. Handjes in de lucht, zo doe die ding. Handjes in de lucht, zo doe die ding. All you gotta do is make it feel good. So make it feel good. As long, all you gotta do is make it feel good. So make it feel good. It's really silly. The itty bitty gritty in a titty city. It's really silly. The itty bitty gritty in a titty city. All you gotta do is make it feel good. So make it feel good. As long as you feel good, all you gotta do is make it feel good. So make it feel good. What's up? Why should I think about life while I'm living it? Feeling small, seems this world goes beyond. Too tall, day by day, smoking ashtray, beats blasting. I look outside, I wonder who is where and the why. I feel you no matter how far. Thank the above for the stars. They show me there's more in this place. It hits me hard on my face, some things can't be replaced. Yet, cloud in my mind, so I wonder what now? Who could make me smile? Cause I'm love bound. Can't live without care on this cold rock. Warmed up with enough harm done. It's the long walk. Give up or get up, never lose heart. It's a long walk. Give up or get up, never lose heart. Looking up at night, wonder what's it all about. Be patient. Time will show, dear sky. Break it down for the town, ARV-Y0115. Ik ben Job, ik ben hier secretaris bij Steeworp en stage manager op de avonden zelf. Dus ik regel alles op het podium verder. Ik ben er vanaf het begin bij en ik vind het nog steeds heel leuk. Dus hopelijk gaan we nog lang verder. Nou, toen zij in 2010 begonnen, wilden ze echt beginnen met een rock'n'roll naam. Hun eerste gedachte was Drunken Pussy, maar dat vonden ze achteraf toch een beetje te. Oh nee! Kun je geen genoeg van ze krijgen, dan komen ze vanavond ook hun EP. Dames en heren, Drunken Lightning! Goedenavond, we gaan er zo wat opgeven.
Goedenavond, wij zijn van Drunken Lightning uit België. Ik ben Jens de drummer. Ik ben Karel, de leadgitarist en zanger. Ik ben Cedric, de basgitarist. Ik ben Xander, de rhythm-gitarist. En wat was jullie drive om hier naartoe te komen bij Steenworp? Wel, eigenlijk een bevriende band van ons. Wij merkten dat die heel vaak naar hier kwamen, eigenlijk elk jaar. En dus dacht ik, we gaan ons daar ook eens voor inschrijven, want Steenworp is een ongelooflijk goede organisatie. Zeg niet om te slijmen of om de overwinning in de wacht te slepen, die hebben we toch al. Maar gewoon, ja, daarom dus. En het was voor ons ook een manier om onze grenzen te verleggen. We waren dit jaar en het jaar hiervoor hebben we de grens van ons eigen land, België, opgezocht. Van Oost-Vlaanderen naar West-Vlaanderen, binnenkort Vlaams-Brabant. En nu hebben we zelf gewoon naar Nederland geweest en dat is eigenlijk toch wel een grote stap voor ons. Toch international, hè? Als je het zo ziet. Zijn jullie al wakker? Steenworp, zijn jullie al wakker? Jongens, in België is het luider dan jullie. Kom on, wat zijn hun ding? Zijn jullie Holland of niet? We gaan er een beetje naar moeten werken. Ik ben Aniek en ik ben vrijwilliger bij Steenworp. Ik ben Kelly en ik ben ook vrijwilliger. Ik zit in de organisatie. En wat is jullie taak bij Steenworp? Ja, het organiseren van de voorrondes en de finale. Gewoon met de groep, zeg maar. Met Job, Elisa en Laura en Maurice. En wat komt erbij kijken bij Steenworp? Ja, we helpen met opbouwen dan. En afbouwen en met de kassa helpen en zo. De bands uitnodigen voor de voorrondes en alles regelen rondom. Dat de bands hier naartoe komen, de spullen hier naartoe komen en zo al die dingen, zeg maar. Dames en heren, we zijn aan de derde act van de avond en daarmee ook het derde genre van de avond. Want de volgende act is een singer-songwriter. Dus heel divers vanavond.
Als hij niet aan het pingelen op zijn gitaar is, dan zit hij op de sportacademie en hij heeft de meeste van zijn muzikale ervaring opgedaan op optredens op kraakbandendaken. Dames en heren, ik ben heel benieuwd. Een applaus voor Dylan! Dit nummer vertelt eigenlijk wat ik kom doen hier vanavond. En dus ook eigen nummers. Dit nummer heet Hands Down. Het gaat eigenlijk over een goede raad geven, ook aan een wild vreemde. Hoi, ik ben Saudo. Ik ben hier vandaag toevallig lichtman. Normaal ben ik stage manager en ik ben ook bandcoach op Steenworp. Oh, dat wist ik niet. Ik ben Maaike. Ik ben hier omdat ik hier toevallig verzeild ben geraakt. Mijn stel vrienden omdat de laatste band vrienden van ons waren. En ja, de rest was zo'n beetje eigenlijk, denk ik. Ik kom gewoon lekker uit Terneuzen. Hey, ik ben Dylan Notenboom. Ik woon in Katzand. En dan ben ik sinds mijn 5e eigenlijk opgegroeid. Eigenlijk uit Eindhoven kom ik. En sinds mijn 15 of zo ben ik in contact gekomen met gitaarspelen. Meer in bandjes en zo. Maar toen de muziek die ik zelf maakte om nummers te schrijven, was toch heel anders dan de band wilde. Maar ik weet niet, daarna ben ik leren zingen. En daarna zijn er nummers gekomen. En ja, dus kon ik een beetje vertellen wat ik te vertellen had in mijn nummers. Dus dat eigenlijk. En hoe voelt het nou om als enigste eerste West-Vlaanderen mee te doen met Steenworp? Ja, ik had het niet verwacht. Want ik heb ook op de swingcolleges gezeten en er zijn ook heel veel acts zijn er voorbij gekomen daar, vooral op de Bonte Avond. En ik dacht van, oh, die zullen zeker ook wel doorbreken of die kunnen ook wel, als ze willen werken, eraan. Ja, dan komen ze een stukje verder, maar een beetje jammer eigenlijk.
Want er is heel veel potentie. En voor ik de biografie, de prachtige biografie die deze band heeft ingestuurd ga oplezen, wil ik nog even zeggen dat daar oordopjes te bekrijgen zijn. Afval, stop met dingen doen. Oké. Deze bio is zo mooi dat ik hem letterlijk ga oplezen. De bandnaam is een referentie naar het werk O Reboer van Huisman. Hierin belegt de hoofdpersoon voor esthetisch genot een zeldzame schildpad met diamanten. Het beest komt door deze ingreep te overlijden. Wij als band zetten ons af tegen dit soort hedonistisch genot dat zich uit in ruige klanken en wanhopig geschreeuw, de harde realiteit representerend. Dames en heren, join the Diamond Sea! Ja, ik denk.
mag hier naartoe komen. Kom maar. Kom maar. Ik mis nog de energie in de zaal. Dus kom op. Wij zijn alleen maar sierturtels. Hoor dat hier. Kut vast. Dat kan hard niet. Op z'n minst. Jeroen, doe nou, godverdomme. Ja. Wij zijn jij daar met Sierturtle. Dat is Boudi, gitarist. Ik ben Boudi. Axel is de drummer. Jeroen, onze bassist en tweede vocalist. En dat is de andere Jeroen. Dat is onze gitarist en ook een tweede vocalist. En drummer. En drummer. En voor één nummertje, voor één nummertje. Voor één, en ja, ik ben Jelle. En ik ben zanger. Of tenminste vocalist. En wat is jullie drive om hier mee te doen aan Steenworp? Om te winnen. Ja? Van waar komen jullie vandaan? Terneuzen, wij komen van Terneuzen, maar ja, het gaat er gewoon om een lol te maken en gewoon wat naast. En jullie hebben lol vandaag gehad? Zeker sowieso, ja. Voor herhaling. Top, was een topavond.
ik ben Dylan. Ja, we zijn vandaag naar de Steenworp geweest. Schoondijken. Met de auto? Met de auto, ja. Hoe zijn jullie achtergekomen dat Steenworp? Nou, via Facebook kregen we een uitnodiging van iemand om hier naartoe te komen. Het is niet zo ver van ons vandaan, dus ik dacht het is een mooie kans om daar een keer naartoe te gaan. Waar komen jullie vandaan? Breskens. Breskens, oké. En wat denken jullie, kom je volgende keer weer naar de Steenworp? Waarschijnlijk wel. Ja. Ik denk het wel. Was wel gezellig, dus gaan we wel vaker doen. It's not who you are.